proefveld aan het tellen en aan het wegen. Ik tel eerst 5 kilo af, meteen in de emmer. Het onderwatergewicht bepalen. En dan tel ik verder. Ruim 140 knollen van 8 planten. En dan nog wat klein spul. Die tel ik al niet meer mee. Met een opbrengst van 14 kilogram. En 3,67 onderwatergewicht. Door ze onder water te hangen, kan je het soortelijk gewicht bepalen. Dat heb ik een keer uitgelegd in een andere video. Dan kom je hier op een waarde van 367. Dan kan je via een formule of een lijst bekijken hoeveel droge stof dat er dan in zit. 14 keer 5, dus 70 ton per hectare komt deze op. Dik opbrengst. En zo pak ik iedere keer het bakje pootgoed en dan de consumptie. Pootgoed tellen en weeg ik alleen, bepaal ik geen onderwatergewicht van. Het heeft niet zo heel veel nut. En zo leg ik iedere keer een serie op tafel. Pootgoedbakje. En de consumptie. En dan beoordeel ik ze. En dan zet ik er al ruwweg bij of ik ermee door wil gaan. Enkele gooi ik meteen al weg. En de andere wil ik eerst nog koken en bakken. En blauw beoordelen. En dan beslis ik later wat ik ermee doe. Veel bakken met hoog tal. Hier zaten er 25 aan de plant. Dus dan kunnen ze ook niet grof worden. Ook bakken met normale aantallen. Die dan wel grof worden. De schilkleur. Een rood, een donkerrood. Een lichte rood. Geel. Geel met rode ogen. En dan de helderheid voor de schil. Nou, deze is mooi helder. En deze is heel erg dof, dus die krijgt een lager cijfer. Als je zoiets moet wassen en in het zakje in de winkel leggen, kan je hier nooit een mooie partij van maken. En hier wel. Deze is ook erg ruw. Hier zit pok op, schurft. Vleeskleur, altijd moeilijk te zien op een beeld van een camera. Dit is crème, dus tussen wit en lichtgeel in. Dit is geel, dit is donkergeel.
Sortering is altijd moeilijk, vind ik. Een beetje hoe je in die bak kijkt. En de verdeling van de maten is wat onregelmatig. Er zit een hoop van dat kleine spul in. Dit lijkt veel beter. Oogdiepte kan ik niet helemaal laten zien. Want de slechte heb ik de afgelopen jaren natuurlijk al weggegooid. Maar deze is wel heel erg mooi vlak. Die krijgt helemaal een 8. Er zit bijna geen oog te zien. Nou, dit is dus slecht. Die geef ik een 4. Ik heb hier wat materiaal liggen met het doel zeer donkergeel vlees. Maar dat valt allemaal nog niet mee. Allemaal erg onregelmatig gebakken. Heel veel tal. Er zitten 30 knollen aan de plant. Waaronder heel veel kleintjes. Die ik nog niet eens allemaal meegeteld heb. Dan moet ik ze eerst nog koken. Dat spul is in het algemeen vrij los in de kook. Ja, wat kan ik daar dan mee? Dan heb ik hier nog wat liggen met vleeskleur. Maar het schijnt met die vleeskleur dat het afhankelijk is van de temperatuur en de daglengte. En dingen waar ik al heel veel jaren nog nooit een bonte vlek in gevonden heb. Van het jaar zitten bonte aardappels in. Die is dan wel goed, die is dan lichtpaars. Maar dit lijkt natuurlijk nergens op. Al is deze wel geschikt voor de chips. Daar krijg je wel apart spul van. Ik heb hier een volgende serie liggen. Er zit van alles in. Hier eentje die zit helemaal onder de schurft. Nou, als het op die zware grond zo is, dan is het wel duidelijk, dan kan die gewoon weg. Is die veel te gevoelig. Hier heb ik een hele mooie bak, mooie aardappels. Wel een beetje aan de platte kant. Mooi glad op de huid, mooie opbrengst. Ik heb hier weer een serie liggen. Er zit van alles wat tussen. Dit is al wat ouder materiaal. Wat ik al ondergebracht heb bij verschillende bedrijven. Er zitten mooie bakken tussen. Soms dikke opbrengsten. Nou, maar hopen dat ze het op andere locaties ook goed gedaan hebben. Binnenkort hebben we weer aardappelshows overal, krijgen we weer cijfers. En dan zullen we zien of we nog wat meevallers hebben. Laatste serie van de ouderejaars. Het is van het jaar abnormaal wat er met het tal gebeurt. Ik heb er hier eentje liggen, die heeft over de afgelopen 4 jaar gemiddeld 15 knollen gehad. En nu liggen er meer dan 25 knollen per plant. Dit is de consumptiebak. 8 planten. En hier ligt de pootgoedbak. 12 planten. Natuurlijk wat nauwer gepoot. Dus allemaal aardappels. Heel veel allemaal van het kleine spul wat er achteraan gekomen is, aan is blijven hangen. Zeg maar wat ik ermee moet. De eerste bezichtiging is begonnen. We kunnen zuilingen die we ondergebracht hebben bij Agriplant kunnen we hier bekijken. Ze hebben ze mooi opgesteld. Een schurftproefveld. Daarna pootgoed. Daarna consumptie in de Noordoostpolder. Hier van een proefveld uit Frankrijk. Alle kwekers die zijn opgeroepen. En dan kunnen we het spul bespreken. Aanhouden of weggooien. Agriplant werkt met de Vobec en met vrije kwekers. De meeste die zijn hier nu wel.
discussies over aanhouden of weggooien. Sharon, let jij op? Bedankt voor het kijken.